Columner René Nieuwenhuis had een website voor de populaire film Amsterdam toemaken. Iets dat er in het voor net verwachtte hier. Ongeveer een uur kwam de trailer uit van Amsterdam 2. Toen ben ik gaan googlen van wat is er nog meer te vinden over de film. En toen kwam ik erachter dat er helemaal net een website was. Nieuwenhuis zegt dat de domeinnamen nog beschikbaar waren en besluit die te keerpjen om een website voor de film te bouwen. Vervolgens had ik dat naar Dick Maas gehoord. Van goh, er is helemaal niks van te vinden. Dus dit hebben we voor die makken. Maar goed, ik niks op jet. En toen ik later nog een keer een mailtje stuurd, maar ik niks op jet. En ik denk, klaar, dat vind ik niks. En ik zeg wel dat de website steeds hoger kwam in Google. En er kwamen steeds meer bezoekers op. Eind oktober volgde dorst nog een reactie van de Uitjouwers. En die wie boppen verwachting enthousiast. We willen auto met die verder. Dus hartstikke mooi. Uiteindelijk word ik goed had, dus ja, er gaat altijd wel wat over gezien zitten natuurlijk. Maar het is verder net een heel uitgebreide site, maar wel hoe ze het hebben en ze zijn hartstikke tevreden. Dus daar doe je het voor. Het hoogtepunt voor Nieuwenhuis is dat er echt nog uitnodigen waren voor de première. Dat maakt ze natuurlijk nooit mij. Dus die alleen nog een première is alleen nog voor genodigden. Dus om daar dan rond te stappen. En eigenlijk letterlijk naast BN'ers te staan, dat is heel bijzonder. Dat je een biertje staat te drinken en je staat een keer wat ouder met oude Bob. En vervolgens sta je bij de orenbaard sta je in één keer met René Mier te praten en hebben we de film troon aan. Maar of dit betekent dat hij nog meer filmwebsites maakt mij, dat valt nog te bezien. Dat weet ik niet, dat zou wel heel mooi wezen. Ja, ze zijn natuurlijk uitjouwer van de film, dus waar weet komen ze aan het werk, dat zou wel heel leuk wezen.